Rederij Doeksen had bottelijen van concurrente EVT. Er binnen dit jaar rond nota 10.000 passagiers minder naar Skiel zet als vrienden hier. De eigen veerdienst Schelling vaart zo'n 2008 op hetzelfde traject als Doeksen, maar had er geen concessie voor. Treinreizigers moeten dit weekend nog rekening houden met vertraging bij station Zwolle. Vanwege werk op dat station rieden er geen trein, maar bussen. De reis wordt er toch echt langer. Het doel is dat de trein menje wil weer rijden. De toestand van het 1-jarige bandje dat juist op de langware wiel naar boord sloeg is stabiel. Het jonkje zit in een maxicosi op een valskip van het scootje van Balzert en rekken op boord door een hekgolf die door het dek giet. Omstanders konden het bandje redden. Deze week is in Jeruzalem de restauratie van de verneemde Montefiore moenen aanroenen. Moenenbouwer Willem Dijkstra van Sleert en timmerman Harm Boersma van Waanswert aan van Slijn naar je kap met werken op het stien ramt zetten. Er is 2 jaar werk aan het project. Jong mogelijk nog enkele buien, de temperatuur gaat naar onder de 14 graden. Morgen bloedt het wisselvallig, het wordt om de 21 graden heen bij een matige zuidwestelijke wind.